Do you like to speak English? Yes. Wat is die favoriete taal? Nou, mijn favoriete taal is Fries. In Friesland is meertalig onderwijs al aardig inborgeren. Er binnen 58 scholen die tweetalig onderwijs jouwen. De Polen is er één van. Dat zijn nou mooi door een landelijke pilot betekent dat ze nog meer aandacht besteden zullen aan het Engels. De helft van de lessen wordt in het Nederlands doen. 30% in het Engels en 20% in het Fries. Dus eigenlijk is het Engels wichtiger als het Fries. Het wordt een beetje wichtiger als het Fries. Ja, dat klopt. Ben je bang voor reacties daarop? Alleen nog maar positieve. Ouders die lieten nou al merken dat ze heel positief binnen het Engels. Ze zijn echt net negatief ten het Fries. Maar ze zeggen, ik wil dat je straks met het Engels verder komen. We hebben wel meer Engels als eerst. En ja, het is wel leuk. En, Fries, dat vind ik weer wat minder. Maar... How is your English? Ik weet niet hoe ik dat moet zeggen met Engels. Isn't it hard? A little bit. De talen rennen net de hele week terug elkaar, maar per dagdeel wordt kiezen voor één taal, die dan consequent beroemd wordt. My colleague of group 7 and 8, she really speaks English all morning, so she has to give maths and, well, all the kinds of vakken we give. She has to teach them in English, so yeah, we'll get used to it. En dit is wel een beetje de oplossing, denk ik, hè? Dat je soms even net op een wut komt en dan maar even in het Fries of in het Nederlands Ja, doggen. dan vragen we het even aan onze native speaker, die is altijd in de buurt op het mooiste morgen en als ik hier het op. De Polen is een Lietse dwarfskwallen, maar haast 20 ben. Zo hoop je dat deze onpak ek ben uit oren plakken loeken zal. This is the future. This is the future. Yes, it is. Nou, good luck. Yes. Bye. Bye.